wordt de 100ste! Hallo, we hebben bezoek. Wie wint krijgt er aan de jongens, maar de 100ste vlog. Wie een oude vrouw die opvalt. En toen hier met me geloof ik verkocht. Een nieuwe dag. Een nieuwe vlog. Yes, een nieuwe vlog. En je wordt de 100ste. En wie weer eigenlijk wel naar scannen. Wat voor vlogs gaan we alle jaren al horen en wat bierdrekken we en weten we het zelf nog wel een beetje. Dus we nemen hem even mee op uw Chits Vlog YouTube kanaal. Daar is het. Oké. Ja, ik zet je hem op een plakje. Wie zie ik je een plakje? En dan nemen we hem mee terug alle vlogs die we ontnood aan maken gaan. En dan ben we heel nieuwsgierig of we nog weten wat we die in gaan en wat er toen precies gebeurde. En nou, misschien de grappige dingen, misschien de minder grappige dingen. Maar we nemen hem even mee. Nou ja, als allereerste zit we weer op uw Chits Vlog YouTube kanaal. En als allereerste zit er het festival. Die kennen we nog wel, hè? Ja. Die kennen we wel eens zien. Ja. Die is super kwad. Die is... En En dan is het hier. Ja. Oh, Die is niet. is toch nou? En ik word er. Ja, dat wie de eerste jongens, hè? En wat gaan we nog? De eerste vlog. Dit wie de eerste vlog. Toen zie die door, die zitten op slot. En toen moest oma Jouke komen om die door te krijgen. Ja, dus die... Zie die hele door eruit. Juist, dus zit ik bij inbrengen in eigen huis. Oké, ja, die wist dus nog wel. Ja. En ik weet deze nog wel, want En dit is toen zie ik Mem en ik op zo'n slieding. ja, zo'n slieder, hè? Ja, en toen ging het voeren hun drogen. Ja, Ja. toen is heel mooi winter waar, hè? Heel Ja. mooi. Daarom zit ik een vlakje. Ja, en er zit bij op een snuit in een slier. Ja. En hier zit alle ramen lezen eruit. Oh ja, toen. Wie maar de verbouwerij. En toen wie het echt nog steeds. Nou, En toen ja. zei oma jou, het is winterwaar, dus de ruiten moeten we gauw erin. En wie hij was hij bezig met de ruiten in het nieuwe onderbouw te zetten. Wat heb je? Waar weet dit nog? Wat wie dit? Oh ja, Toen weer met mijn bakje aan het hutrennen. Nou, net onthutteren, ontkeuren. Ja, wat kwamen we toen zien? Een fietser. Die het eten bij ons brengt. Helemaal midden in the middle of nowhere. Daar is net in. En toen zei men van, oeh, dit begrut het niet. Dat zit er ook bij. Safie moest die oma fietsen om eten bij bezig te brengen. Hey. Ja. Op een fiets. Je had zo'n tas op een rij, werd eten inkoer. Oh, waar weet dit nog? Ja, Oh, dat doe je. kijk even foto's. Ja, Ja. wie in de studio, hè? Ja. Ja. En ze had heel mooi hier woont ze ook. Ja. En welke kleur hebben we dan al? Blauw. Blauw. Want Mammy even wat kreeg en die ben daar en daarom had. Ja, met een blauwe jurk en doen een blauwe trui. Dus, Je voelt me. je zit op skonken wat brutsen. En wat zei ze toen? Mem is op het kabaan. Kabaam, ik voel, hè? Ja. En wat er daar? Zo. Skonken wat brutsen. Ja, toen voel me hem op het eer. Wie met mij vakken gereden. Ja. En hij het weer. Maar pakken elke stukje van de Alve Sterrentocht Ja. gereden, hè? Ja. We zijn beide te reden. En ik ga geen rekening. Dus ik reed erin. Die paken hij stappen op in de vlam. Ja, klopt. Een stukje minder. Voller. Zaken onder kwollen. Toen werd het wat koud, toen gingen we in Jenne Woud ontreden in West. Mijn Zit dan e-spegeltjes. oh ja, zijn hier spegels op. En het zaak zie warm en blauw. Ja, daar is het erop tegen wie net Ja, echt zou worden. Als de zak koud was, wie ik wel heel sneu was, hè? Even zien, wat hebben we hier? Oeh, shit, dit weer special. Dat is een beetje, wie had ze nou dan is een special. Ik heb het zien onder de blauwe letters. En er staat storytime. En dat is in verwachting rijden. Dan vertel ik hoe het voor u is weer om in verwachting te rijden. Weer voor u is best wel dreig. Dus nou ja, dan hebben we even een special, zeg maar. Dus die hebben ze nou dan echt. Wat hebben jij? Hier, joh, wat achter het stoel. Waar ben je?
Tante Ilse met. Ja. Waar is Zusje rijdt raar. Waar is? Waar Tante Ilse. Tante Ilse. Ja. Ja. En toen ben we aan het verhuizen, hè? Tante Ilse die ging toen verhuizen. Ja. Zaken gaat solo. Zaken gaat Dat solo. is bij de gitaar. Die is toen naar gitaar staan, hè? Is toch wel dikke gitaar op een rij? Help, mijn man is klussen. Ja, die ken ik nog gewoon. Ja, ze stiet elke mijn hamer in de hand en de trap. Zie je dat? Hij heeft een trap achter mijn hamer in de hand. Ja, want we zijn druk aan het verbouwen. We hadden een woudhuisje en achter dat woudhuisje hebben we nou een best wel een grote ombouw meidje. En dan krijgen we net meer een woudhuisje, maar een mega woudhuisje. Een mega woudhuis krijgen. En wat komt er al hierin? In de ombouw? Een badkamer, die kist van je misschien. Ja, een badkamer. En daarachter zit een slipkamer vanuit de raam. Ja. En daarboven kom je En echt naar de bjatteskamer. Wat is Maar die is ook klein. Die is Ja, ook klaar. die is ook. Ja, en inderdaad, Ildo en Zaken krijgen boven elke nice slipkamer. En dan En doen ik ze kan nog zeker. je Ja, een grutbeurt. een keer ja, nice moest. Ja, ik heb een keer jaren keer uit van huis komen. Hey. Maar ik wil eens een keer een kinderfeestje. Poeh. Nou, dan maken we nog wel een chien. Maar een beetje ouder worden. Hè? Maar dan word ik zonder vlees ben. Ja, De best. volgende is breaking, elke soort salade. Ja, breaking betekent van, brekkend nice. Jelke shirt salade. Hier Jelke, wie we tot de draaivest. En toen hier Jelke iets besteld, maar dat hield er net in de gaten. Maar het was een salade. En dat was net zijn bedoeling. Wie een pronglokje, hè? Hij had met me op hier. Hilde zit echt mooi daar. Ja. Een mooie bolle bankjes. Mooi. Oh, dit is weer leuk. Dit is een van mijn favorieten. En de Nike's. Ja, maar deze, wist nog wat Jerry ziet? Dit is een van mijn favorieten, want dit weer over de puppies. Onze borm die hier jonge puppies, hè? Sint Bernard puppies. Ja. Oh, ja, echt heel schattig. En dan mogen we op puppybezoek. Ja. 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 Alles maar. Alles smarrig. Ja, hier heeft mijn tante hier een skimmaak woede. Dat betekent alles moet weer even lekker skiën. Hier kan alles met boeten smieten, hier gelijk het huis helemaal. En waar zit er nog meer? Jente. Ja. Ilse en Ilse Aan. en De trailen die weer op bezoek. Ja. Mijn vriendin Marianne, die wie op visite maakt trailing. Dus dat weer ook gezellig. En dit weer mij een boekje. En daarboven zit een volwassen mens en een bandje en een boek. Dat betekent dat het Ja. een boek van lezen. Klopt. Wij zijn heel vaak onder het boekje lezen. Dus op ons Chitsvlog kanaal kist ik al die boekjes die wij dan lezen en filmen haar. Die kist apart even nog vinden. Aan de hand van inderdaad wat jaren zit een popke, een grote volwassen popke en een bennenpopke mijn boekje. Dus dat kist al die verhaaltjes, last van de oorvlogs, echt patiënt. En we hadden het boek lezen, Mike in die pampersje en Skelter, volle Skelter en nog volle meer. Ruwere besten in het huis. Wat voor besten in dat zaken? een speciale speel. In het bad. Spintje in dat, hè? Ja. Maar dit ligt echt. Hey, kat onder de rok in Appelskeer. Toen we met mij zaken zien neefjes. Ja, Timo en Renzo. En er weer net een kat in appelscherm, maar Nee. dat weer gewoon hot. Had ze, ja. Maar dan weer met mij tante Femke, Timo en Renzo weer naar Appelskeer. Ja. Weet je de volgende? Oh, ze willen naar de volgende. Babyskatejes en eerbeschermers. Babyskatejes. Ja, liet Ildo een dikke skate vallen. Ja. Weet je dat niet zo? Ja. Ja, ik weet het niet meer. Van liet Ildo's. Oh, en de eerbeschermers, want fuck en hij maakt de tafel onder ze. Dus die in zijn tafelpoort onder. Toen we in zo'n saai en hier Ildo eerbeschermers op. Dat was niet wat te lood voor Ildo. Hoe ze eerbeschermers? Nou ja, omdat het zijn Wat gebouw voor soort is. eerbeschermers? De dienen ouder. Wist toch vroeger wel op hier is, om hier is. Oh, dat krijgt een prik. Als je, en dit is weer blauwe letters, dus dit is weer een special. Ildo krijgt een prikje. En dan, Vind ik wel spannend. ja. Dan neem ik je mij bij het consultatiebureau hoe het gaat. Nou ja, ik ben natuurlijk meestal die weet net heel nul hoe dat werkt. Dus dan is dit wel leuk. En dit is trouwens de tofste. Nee, wacht. Noontje. Jontje. Ja, jongen. En nog weer wat nice. We hadden dus de specials, de boekjes lezen naast de vlog. En we hadden ook vestjes.
Dus zo nou dan schreeuw ik versjes en ik ben ook dwaande met bennenversjes. En die bennenversjes komen ik nog wel los op uw Chitsvlogkanaal. Steen ongeveer op. Dus nou ja, die kun dan action. Hier is wel het boekje van Jip en Janneke. Ja, mijn tante in de auto. Ja, ik val lezen. Ja, die had jaren van lezen. Dit is het boekje Jip en Janneke, mijn tante in de auto. Tomkes beste boekje. Je wie zaken naar de kapper. De kreeg vet cool hier, hè? Ja. En gouden kleur. Ja, ja. Oh, dit vond ik echt een hele leuke vlogzaak. Wat dienen we daarin? Nerfgun vind ik dit echt. Ja, nerfgevuurd. Toen die een zaak en ik die ja, wat dienen we? Een soort gevecht jaren. Maar het channel kwam. Maar dat doe het ook dan. Oh, misschien hebben we het door dat nog even. Oké. Ja, dat is wel leuk. Je hebt een heel stoer gevecht, hè? Ja. Ja. En die had ik nog toen bij Paken Eelke en Beppe Atjan op het scootje west. Ja. Wist er nog, die is die op een werf, dus daar ben ik nog west. Ik ben er Blijf doe je Daar best je die toen daar. west. Dat doe je toch de... Nee, net wel. Dat doe je toch de heid van Jan. Ja, dit is een drive-thru hier. Marianne Heijt weer 60 worden en toen mocht ik dus jongen. En dan hebben we de vlagkamer echt maar jongen. Is dit de goeie? Oh ja, dat we je toen hier, dat hadden we nog steeds een ding in. Dat we je toen, wie we in Elsa jurk komt opziekje. Van tante en dan hier kan alle jurk. En zaken van Olaf. We zoeken nog een keer als Frozen trio, hè? Doe als Anna, ik als Elsa en Zaken als Olaf. Ja. Dat maken we nog een keer bij nou ja? Ja. Maar goed dat we dit even zullen, dat was weer met 14. Ja. Houd hem in het verschiet, jongens, die houden hem in het verschiet. Oh ja, en ik ga er is een hele nieuwe wereld van me hier beginnen. Jaren die helpt me daar met mij, maar ik zit tegenwoordig op TikTok. Dat is echt super leuk. Dus je kunt me echt vinden op TikTok. En dan maak je ik of mijn jaren of zaken, maak je alle leuke TikTok filmpjes. Dus dat is toch wel. Hoe je tante op TikTok? @Tiffany Chits of @Chits Tiffany. Zullen we eens opschieten? Dat is Die niet. zit je. Ja, krijg het om af. Even shit, TikTok. @Tiffany Chits. Dus dan kun je me vinden @Tiffany Chits. Dan kun je me echt volgen op TikTok. En liken. En liken, ja man. En abonneren. Ja, abonneer op je Chitsvlog-kanaal. Dat zullen we wel leuk vinden, ja. Het is heerlijk. Het eerste fruithapje. fruithapje. Ja, kreeg je haar eerste fruithapje. Storytime, dus dat is special. En nou, dat gaat over dat ik 12 totaal verschillende bevallingen heb. Dus ik ben natuurlijk van zaken bevallen en ik van Ilda. En dan vertel ik even van nou ja, wat het verschil weer en hoe dat begin is. En je hebt hier een paar zaken met jonge knie, want de knie weer bevallen. Dus al je bevallingen. Ja. En Nona. Oh, dit is wel leuk. Wat binnen ze schattig. Dat we hier toen hier bij baby knietjes. Maar hij ziet zeker zaken. Ja. En toen moesten ze zo op het bandje zetten en moesten we op de foto. Ja, Nee, dat doet mijn teert. oh, dat is mijn teertske, ja. Nou, je bent gewoon sowieso die jonge knietjes lekker. Je bent nog vet lied, is dat? Ja. Oh, even zien. Ach, Oei, door het salon. oh, de zongen was Ja. door te laat, besteed alles kopje. Dat hier, hè? Ja, Is dat die dat? is super grappig. Ja, toen moesten we wachten op squallen op Zaken en Rolf Jan en Teertske. Ja. Ik moest er over aan denken. Oh, maar dit doe weet je. maar waarom? Omdat dit keer moest alle containers en zijn schimmen. Ja, Teertske hier café, dus moesten we wat langer wachten. Toen zitten Jaren en ik in de auto Ik lekker. zie die volgende, oh, dat we is willen mij de Ding. Stamboom. ja, Van stamboom. waar bist du erin? Nou, in deze vlog, vlog 30 in het, vertellen we van waar bist du in. Dus wat is onze, hoe zit het een beetje? Want je hebt natuurlijk al je meesten voorbij komen op onze vlog. Maar ja, je bent net waar het Elsie in is. Dus in deze vlog lees ik het in Tor uit. Dus dat is wel leuk. Hé, dat ben ik mijn paak en Beppe. Ja, dan wist je nog vet mini. En wie zagen het dan? Nee, toen is zaken daarna. Doe wist jij er, hè? Ja. Ossie, dus doen we nog gelijk nog maar. Dat wie tegelijkertijd weer in jaar nummer 4 was. Ja, of doe hier al 8 west. Ja. Wat zo stoot dan? Ildo kan bijna steen. Oh ja, toen is er heel tijd samen steen zitten. Oh ja. Ja. En dan is nog steeds een steen. Nee, bijna zitten. Hè? Ja. Bijna. Ik sjug. Een verrekijker van was. Oh ja, toen is toen de was zagen we oprollen en dan zeiden we daar zat er hin. Is dat nog? Ja.
verstappertje bordje. Oh ja, die. Ja, dit ben je toen tijdens de verhuizing van tante Ilse. En dan het schimmer. En toen ben je druk aan het schimmertje, maar ondertussen ben je werk om het verstappertje bordje, hè? Ja, zaken en dit is dat. En wij zien het weer, hè? We zien het weer tegen. Oh ja, in de kelder. We zitten tegen in de kelder, de zaakkoers is nooit vinden, hè? Hey. Die Hey. Oeh, ja, dit is mijn zaken. Wat staat daar? Zaken scoort. Ja, wist dat nog? Kun je zaken daar wat over vertellen? Wie iemand voetballen, Jara en ik. Mijn oom Jelmer. Ja? Wie we bij Ome Jan. En Ome Jan kreeg wel aardig goed voetbal, ja? Daar kost er mooi wat trucjes van leren, hè? Wie we bij Ome Jan. Dat is mijn haai. Ja, dat is Jara haar. En zie je de vloer later. Oh ja, de vlier is lava. Ja, toen hier in de hoes al je obstakels maken en al je kerstjes en teksten, daar moest dan wel op staan, maar net op een vlier. En dan gingen we de muziek om Ja. van de vlier is lava en dan moest de vlier net wel uitzien. Dit wie mij toen ik dit tussen op foto moest. Dit is die Zij is ja, de 26e vlag kwamen de kniepjes op een foto. Want ja, de jaren moesten ze best al leren horen, maar dat kennen. Dus we moesten ze op een foto zetten van de verkeer. Schitterende tekening kregen van Ines. Oh, dat vonden we wel heel leuk. Saak, kun je dat nog vertellen? Wat vonden we toen? Maar Saak, toen deden we de brieven bezieven. En wat lag erin? Een tekening. Een tekening in de En zak. toen dacht ik aan die gele happy We stone. gingen ook een keer een Happy Stone, hè? Ja. Dus we kregen gewoon fanmail, man. Superleuk. Ja, we gingen samen een tekening kregen. Oké, we gingen terug. En nou, wat toch, hoe Happy Stone zien, wat weer dit? Wist dan werd dus blierestje binnen? Dat is zo'n vlag, dan zelf in het theater toen de steenmuziekje. Ja, en we ze verstappen zaken, hè? Ja. Ja, nou mijn zaken vertellen. Nou zaken, vertel maar. Wat weer dit voor vlag? Dit weer vlag 39 en waar weer dat je? Een paken en daar staat A k pak paken Ja. zaken 60 Hier. Stil. paken zaken 60 hier. Paakzaak 60 euro. Wat hier we toen maken? Ik hier dat ik een beetje mis. Maar steek nog een beetje vertellen. Nou, we hier een taart maken. Ja, een taart maken. Toen hier we mijn onderstet. Ja, en hoeveel kerstjes zien we erop zetten zaten? 60. 60. En toen hier de monsters, want toen werd het heel heet en we moesten heel snel, hè? Ja, maar je. Dan lijkt het krijg je helemaal in vuur de vlam, dat vind ik ook net Het is net zo, maar altijd onderste dat is wel zo. Ja. Dit is de 29e voor mij. Eigenlijk moest het de 60ste. Dat weer wat handiger. Ja, paakzaak 60, dat is handig. En wat mocht je meer? De knietjes in de De hoes. knietjes in de hoes, hè? En toen leerde ze uit. Ja? Hier met die mensen. En ik wil heel goed naar Ildauta. Ja. Ja, en hier verstoppen achter de gitaar. Ja. En hier is die alweer de stofzoeger, die mooie stofzoegertje. Ja. Ja, dat is de skimmakste. Oeh, dit is een Mighty. Mighty het alles weer. Toen weer het heerlijk heet waren, toen hij hem lekker met wetter geriemd. Ja, dat is super Maar die krachtig. sproeien. Sabinen. Je hebt haar echt op tante haar gezicht spuiten. Ja. Ja. Verdwalen in verhaal. Oh, toen heb ik een mooi opdrachtje van zaken maken. Want ik vind het wel leuk om echt opdrachtjes van de band te maken. En de opdracht weer. Ik ging een plaatje tekenen en dan moesten we daar een verhaaltje weer bedenken. Hè? Ja. Dan heb ik toch de zaken. Ik omste weer een verhaaltje, weer een plaatje. Ja. Safvolle babyclean. Ja, ik hier safvolle babyclean. Want ik had natuurlijk Ildau gekregen. Maar mijn twee zussen had ik beide van precies een jaar ouder. Dus daar kreeg ik al kleding van. En mijn vriendin had een truieling gekregen. Die precies een jaar ouder. Dus al die kleding, die krijg ik. En dat is heel leuk. Maar toen ben ik even echt tot skiften geweest. En alles wat netjes oproemen. Dat ik er wel een beetje orde in hier. Heesje. Likspuiten. Oh ja, dat weer zo nou en dan dat ik een chitsvraag, hè? Bij mij werken wij een keer een blikspijk doen, dat vind ik wel leuk. leuk. Kun je in de vakantie misschien een keer, als hij vrij is, dat is wel leuk. Maar
Nou ja, zo nou dan doe ik de vraag van Chits. Nou, en deze keer weer de vraag van wat wie vroeger die favoriete speeltje en waarom? Nou ja, van wie dat blikspuit. En die van Famke, de auto. Ja, die de auto weten. Ja, maar En dan moet je hebben voetbal. even direct toch? Ja. Ja. Maar dit is leuk. Hier binnen we op een struin in Holwert. Ah, hier is een versje. Nou, dit was 6 jaar. Hier is 2 versjes op. En Maar weer de jaren. ik heb wel dit stukje. Dit zijn dus 2 versjes die ik zie onder de blauwe ronde die er omheen staat en onder het muzieknootje. Ja. Nou ja, dan ben het losversjes. Alleen in het midden van het Boeken voor een bal in het midden van het tuin. Hij pakte een vest en smiet hem in het run. Hij liep direct de hut en de bal die schrijft hem knap. Hij kreeg naar zijn manta En die dat best wel aan. boem, boem, boem. Boeken onder schoenen, in het onbehak. Hij nam deze mij en Ik ken de tekst nog beter op hier. de baas met zijn blieren doet hij dit echt. Maar was de koren hier zo heen bij de moeder en boem, boem, boem. Boeken is een boefje, maar dat ging je maar biljet. Het is een boerenhondje, maar oh mijn god, in het. Boeken die vindt als ze daar weer wat doet. Hij stiert graag naar zijn noord, tjit, eruit. Boem, boem, boem. Boeken in een man, van Joet is door weg weer. De astelwegen al die gingen af, dat is het weer. Jou die nam het wel, even rest van mij. Dan moet maar weer ouwe hoeren, op een naaie Nou ja, een versje dus. Die kan me echt los vinden. Dus hoe me net een hele vlakje, maar ik kan me echt los de versjes opheljen. Opziekje. Opheljen. Opheljen. Nou, er is echt nog een versje. Er weer is. Uitdagingen bij de band. Dat is superleuk. Ja. Dat moest niet zijn. Maar die gaan we net zien. Dit wordt... Ik kon het eens zien, maar als we zo je zien, maar dan ben we 9 weken nog bezig. Hè. Dat kan. Ja. Oh, je krijgt een bril. Oeh, ik denk. Jan. Hey. Hoi. Hey jongens. Hoi. Hallo. We hebben bezoek. Wie krijgt er aan de jongens? Maar de 100ste vlag. Net krijgt. Ja, nou nee, ons kortje. Maar je kan wel in de biekomst zitten. Kom erbij. Want we kunnen alles even bedellen. Dan zit het vrij hier kon je verbieden nog wat, welke vlag dit weer. Dus kom je maar bij zitten. Ik ga alles doen. Oh, zaken, Rolf Jan had alles doen. Dus ik denk dat Rolf, kom je maar zitten. Schat. Hier is nog een vlag, anders komt het weer uit. Zie je weer nou bij vlag 46. U daar, nou, dat is je hem echt nog op tijd geheim. Een beetje eerlijk, het tijdsgedrekt beetje. Zo. Weet je nog wat we hier die in haar? Uitdagingen bij de band. Ik weet het. Ja, wat Ja. tijd vertel eens. Al je opdrachten, soort van speurtocht moest al je opdrachten. Ja, je kan speurtocht maken door de theatertuin en dan moesten de jeugdteam die opdrachten doen. Ja. Een briltje, ik kreeg met mijn, nou, ik moest, Nee, hier kun je zakken. nee, dit is wie van mij. Huh? Toen kreeg ik lenzen. Oh, dus, Ja. dan heb ik hem net zo. Maar er komt daar een en ik kreeg zakenbril, hè? Ja. Ja, Fabskwallen. Stoepkriet. Stoepenkriet. Nou ja, toen hebben we een stoepkriet geweest toen we Silke Chits geval zijn video Stoepriet wordt. en woorden. Maar die volgende is echt leuk. We gaan naar de volgende. Ahoy, kapitein! Ja, deze vond ik het leukste, want dan gaat zaken en jaren en Chits die gaat dan een boord maken om de tafel. En dan en wie zaken. Zo'n nerfgevecht. Ja, zo'n nerfgevecht. En dan wie zaken. En Jara zien Jim meer? Ja. Ja, dat vind ik leuk. Met mijn boord wie de bank. Ja, dat we weer mijn boordbank. Je hebt hier een boord maken onder de tafel, hè? Ja. Ja, die vind ik wel heel leuk. Heel leuk. Trek is je dat? Ja. Oeh, en dit weer de 50ste vlag. Ja. Dat weer natuurlijk. Dan hebben we al die vragen van mensen gekregen die het al neusvlag zeggen. En die hebben we toen beantwoord, hè? Dat is 50ste vlag. Ja. Ze wordt echt net zo lang. Nou, dat valt daar, hè? Ja, we hebben een blauwe. Dat is een boek. Dat weer het boek Ik Bleef Biddy. En het boek Jensje zien wijn. En vlag Die wil ook 50. in haast draaien. Die wil ook in haast draaien. Nou, ze draait nog eens een mal al, hè? Ja. En weer achterstevoren. Dus maar toen kon ze correct draaien, inderdaad.
Ja, Lois. Lois die Tomkes. Ah ja, toen hier ik Lois, die wie bij ons... dat Lois zelf filmen, dat is echt Oh, schattig hè, dat hij Litske zelf filmt. Want Ja. toen pakte dus steeds de camera op. Ja, Lois die pakt dan ook wel eens de camera. Die vindt het wel helemaal leuk. Die groeien er gewoon wel. Ja, Lois is mijn tante Cesar en die wie een die bios. Dus dat vlag ik hè. misses. Oh, Ah. die weet ik. Ja, nou vertel me Teetske. Nou, volgens mij, ik weet het even helemaal niet te horen, maar Laura is zaken die verstand zich. Ja, Laurens die komt ze nou dan echt wel eens even. Nou, die vindt het vlaggen echt hartstikke leuk. En nou weer zo'n vlaggen dat ze verstapt je ontbart je weer in de theatertuin. En daar zit ik bij. Kiszaken met fine. Kiszaken met fine. Nou, dat is hem wel voor uiteindelijk hè. Ja, Daar zit een camouflage. een flagemansje bij hè. Oeh, deze. Auw, het docht zeer. Waar weet nou goed dat die? Rolf jou. Ik ben de bie. Ja, vertel eens, hoe gaat dat? Zakken die stookte het in de ronde van de heren. Zijn buis. Ja, het is zijn buis. Van En- trampoline hè? Ja, Ja. wie wil nog een beetje ontvechten. Nou ja, je bent een beetje droog op watchen hè. Hoe? Ja, en toen vol zaken bij de hol op trampoline. Daar zit een dikke bult op de holle hè. Die vlogen Oeh, ik ga verder. Diploma's Vlag bij mij. 54 is diploma's. We hebben toen soms zaken af van A en mocht ik vloggen. Dus, en heb ik nog beeldmateriaal van onderwetter, hè? Ja, want dat had die zwemjuf in. Ja. Dus Oh, ik dacht, had Tiffany dat zelf filmen? nee, toen had de juf even in de kamer, er zit een kaartje op camera. Die kist eromheen gedaan en dan kist de onderwetter echt filmen. Dat is wel cool, hè? Dit is weer mijn blauwe rode en dat is boekje lezen en dat is Stip en Sien Paken. Boetenbordje, nou dit kun jij wel even vertellen. Dit weer mij Nienke en Jesse. Ja. Toen gingen we in het theater toen en toen gingen we daar picknicken boeten. Ja. Samen. Ja, en toen hebben we in de boordbord kregen we die skip, hè? Ja. Dat is wel heel leuk, ja. Dit wie dat Tiffany al je kenning Ja. zaken en jaren. Ja, kleren van de koning. Hier hebben we voor Koningsdag hier hebben we wat oranje kleerspul hellen. Kom ik dan nu? Harry, kom ik dan nou echt serieus om het hoekje bij die vlag? Ja, ik vind dat best te net, maar liekers te wel ook. Ja. Even loeren. Oeh, dit is wel leuk. Jelke die weer van zijn werk hier een stielconstructie maakt bij een... En toen dan liet er alles in. Ja, en dan let Jelke alles zien. Ja, Ja. en dan een hele groot stuk dat hij, een stuk dat hij Jelke maakt. Ja, Jelke die zit ik metaal. Hè? Dus die hier de stielconstructie, maar mogen we daar ook even mooi zien. Stiel, ja? Metaal is Nederlands. Nee, schat. Stiel. Oh. Beter? Vreunenboekje. Nou, basie, vreunenboekje. Wie dit? Zaken en ik scrooding. En ik mocht er eentje komen, ik had een dier. Ik liet filmen. Ja, nou, dan mag ze hem dan haar. Ik ga hem nog weer uitleggen, maar doe was er nog even in. Maar je stiert inderdaad, had Rolf Jan in het vreunenboek van Zaakskreuk. Ja. Ja, en dat is me grappig, want dan gooi je de boeken de boompot om. En dan moest de heid van, de man van zaken, waar alles oproemen. Ja, boeken die pakt doet altijd al je gekke dingen. Hè? Hier een keer al je vellenflessen tot de tuin dingen. Weet je nog aan dit, Sjoerd? Ja! En hier nou de plantjes uit mijn pot. En dan moest ik weer naar je plantjes kijken. En zal ik je wat vertellen? Ik let het nou wel even zien, maar je had weer een plantje eruit hellen, hè? Ja. Oh, je maakt er altijd zo'n rotzooi van een boek, hè? En dus mijn blauwe rode is een boek. Je hebt Van de zo'n Holse wol, dusty. die witte veske. wol, wat er op zijn holle Water op zijn holskiepen haalt. Harry, wat is je? Ik heb een aanswasje, maar dat doet nog veel te lang, jong. Nee. Oh, en dit biedt vast over diploma A. Zaken krijgt echt een briltje. Daar weer. Ja. Ja, Zaken die moest een briltje hebben, want van school. Hoe ze net altijd had, maar wel van het lezen. Hè? Kom even naar mijn hoes. Oh, gelukkig. Super. Dus, Koningsdag op een Green Ster. Nou, wij zijn met Koningsdag naar de Green Ster geweest en dan hebben we van al je leukste die zaak. Hè? Er was nog op een strandje voetballenzaak. Die hartstikke leuke dag. Een vervelend ongemaak. Waar werd nog wat toen gebeurd? Ja, dat bij mij zo'n hond. Ja, een hondje, ja, klopt. En Een vrouw, een oud vrouwtje. Weer een oudere vrouw die weer omvallen. En toen hier met die gelukkig de verbandtrommel in de auto. En hier met die vrouw even verboend. En die had nog een boekje lezen toen volgens mij. Hoe de romte.
En dit is dus leuk. Maar, Ja, oh, hij ziet ze. Ja, dat was zaken wel vertellen. Wat weer dit zaken? want toen hier we een dik maken en dan mochten ze op de sneldieken, op de lange dieken, Ja. mochten ze net hebben dan 100 reden. Maar jongens mochten ze 120 reden. Ja, ja. Toen hier zaken en hij ziet ze. Hier mijn geel tape. Hier ze op een groen een soort van autobaan maken. En dan kon ze daar mooi met de auto's op watje. Dus ja, zaken je heel creatief zijn maar de band om zo'n mooi En watje daar te zit doen. mijn mem in. Dit weer, ik ben een vraag van Chins wie dit, hè? Ja, en- Een hakbaltje. Nou, dan met Chins, wat kon die mocht hij alleen nog maar graag? Appelbol, zomertje. Oeh, hier is het voetballen bij Draagster Boys. Wist dat nog zaken? Oh ja. Dat is heel leuk. Volgende. Nee, de volgende. Dat zit ik net bij Oh, dit is meidje. TikTok meidje, vlag 60. Ja, toen maakten we al je TikToks, dat was echt leuk, ja. En we hadden dezelfde soort kleuren kleren. binnen. Ja. Ja. Ah, dit is mijn jaar even vertellen. Wat weer dit jaar? Geweldig puzzeldag. Toen hier in Ljout, hier die ik op step en zaak op step. Beide op step. Oudstep. Ja, zaak zit op uit. Ja. En toen hier een puzzeltocht. En Moet je nog even best. toen hier we zo een Ljout, die hier toen dan net helemaal aanmaken, maar toen hier een Ljout, dan moesten we al je denken, ziekje. Ja, een puzzeltocht in Ljout. Echt superleuk, echt een onreder. Ik together met mijn zus Afina en de band dus Jaren en mijn... Nee, Lois wie net mij. En Ilda en Zaken wie we toch Ljout hier. En dan hebben we dus die puzzeltocht hier. Dus echt een onreder. Even zien. Heer Helje. Heer Helje, dus wie je mij... Jawel, ja? Mij en van mij Ildo ook nog. Ja, Ildo in de draagzak. En gingen we op het golfkar komen heer naar de foragehandel. En dan wil niks mooi boven de Ja, je zit er bovenop. Dus Nou, ja, dat is mijn jaren vertellen. Wat is dit Oh, jaar? ik heb nog niet verteld. Ja. Oh, hij is toen aan het vertellen, dat oké? we toen Joertante theaterles. Ja. Want toen gingen we allerlei oefeningetjes doen. We mochten zelf ook liedse toneelstukjes van. Ja. En toen hij het en hij ziet het die mij de uitsmieten. En toen ik met dat naar jas en zaken en Wolf Jan en volgens mij de dokter. Naar de dokter. Naar de dokter. Ja. En toen hadden we heel leuk theaterles dingen. Hier, theaterles. Ja, want ik ga eigenlijk altijd al theaterles doen. En in Prutten doe ik mij theater en muziek. En ik hier dus al een heel skoft vanwege de corona een theaterles mee doen. En toen gingen we even een soort proefles, hè? Ja. En dat ging hartstikke best, dus dat kennen we ons vaker. Dit is weer een boekje, Hoe is het in de Romte? En een boekje Sipke vindt leerbaar. Toen leesde ik het Frieske en Jaren en Teetske die dan het Nederlands. Dat zijn boekjes, er staat het in het Fries en in het Nederlands in. Dus dat is wel heel leuk. Een nijpodium. En de meid die... Doe eens die je nij vertellen, oké? Ja. Nijpodium. Nou, we zijn druk dwaan met een nij-theaterstuk, theaterstuk 2. En ik neem je hem helemaal mee in het proces van wat gebeurt er al hier en wat materiaal hier van tevoren regelen worden. Ik doe zelf de regie. Maar deze keer zijn ze bezig met het podium. Dus dat let ik je een lasje. Rolf Jan, dit is mij toe vertellen. Wat is dit? Ze ging een steurvoer. Een steurvoer in de sleet. En wat hebben we die redden? Ja, en Ja. nou lijkt die in de viever. Van het theater natuurlijk. Ja, de vier visken die gaat net zo supergoed mee. Die hebben een knikje erin en die ziet wat in dat gaas vast. Ga je dat zien? Ja. En toen hebben Jelke en ik hem eruit halen en nu zwemt er in het theater. Dus dat is al heel leuk. Wat zit erin? Vlag 72. Dat wie mij om het chibben en toen hier maken we een cadeautje omdat om het chibben weer een jitje. Ja, klopt. Mag ik dit zo vertellen? Ja, nog een zaak vertellen. Hier zit bij kikkervisjes. Toen hebben we al die kikkervisjes van. En er zit ook een kikkervisje op het voor. Ja, er zit ook een kikkervisje op, hè? Dat is wel leuk. En volgens mij, wie ik, Radio Friesland moesten ze een spatje maken binnen al je cameraman bij in de hoes. En er zitten twee mensen van Omroep Friesland zitten bij op de oren. Ja. En dan maken ze een foto op Ja, foto. heel leuk. Ja, en daarna hebben we nog kikkervisjes van, hè? Nou, hier ben ik met Boutje onthut erin, eindelijk weer een keer. Het koersboek gaan we lezen. Oh, dit is wel leuk. Rolf Jan, kun je wat over vertellen? Wat had zaken krijgen op zijn kamer? Een rek. Een rekstok, hè? Ja, een rekstok. En toen die zaken, die
op zitten. Ja. En toen zit ik er ook tussen. Wat zei ze toch? Ik mag toch echt tussen zitten? Ja, dus zit vast wel op. Toen had ik nog een beker op best al, toch? Ja. Ja, en je rekstuk maken op zaken. Die. Nou, die mag je Teertje vertellen. Ik denk dat die wel schoon hast. Ja. Sputnik van Beppe. Nou, de chatvraag weer leest van wat vond je lekker en toen die Beppe Klaasje Sputnik. Nou, hoe weer dat Teertje? Nou, die zaken staan dit oor en die jager krijgt net. Nee, en vond ze het ook lekker? Nou, Wat voor Famke ervan? Famke weer graag. Vanke die prullen. En ik vond het lekker die zaken. Nou ja, dit is weer een special en dat is op een night schreeuwen leren. Daarin vertel ik het verhaal dat ik een nekhernia gewoon had dat ik daarom opereren ben. Dan vertel ik in die vlog dus wat meer hoor, wat het alweer te bewerkstelligen is wie je zeg maar. Maar jij bent echt... Hey, dit is wat te vertellen. Ja. Toen kreeg ik diploma B. Ja, je mocht alles zwemmen hè? Zakenstitje. Zaken, slag, het var. Diploma B. Yes. Oeh, die is leuk. Die is leuk. Toen ben we mij, dit is vlog 80, ben we mij Ine Boutje, Laurens en Ruben, ben we naar de beste toerwest in Emmen. Nou, hier de letterfretter. Ildo, die dacht dat het boekje te eten weer, maar dat weer net zo, hè? Rolf jongetjes. Nou, wie nog een eentje, jongens. Wat weer hier ondergaan? Tiffany die hier krul niet. Ja, Ilse en ik ben naar de kapperwest together. In de buiten hier, wat we hebben ontdekt. En vond jij ook het echt mooi? Nee. Hij moest er heel wat om wennen zijn. Ja. Nou jongens, dit wie dus uw 100ste vlog. We hebben mij nog in een aantal vlogs. En ik ben heel nieuwsgierig. Wat wie je favoriete vlog? En nou, ik ben ook wel benieuwd wat zo'n je nog graag een keer zien willen. Dus waar matten we heen? Of wat matten we een keer doen? Of let het us weten. Hey, wij zijn Sisse. Vies dit een leuke vlog? Abonneer je. Is het blauw?